Kik Piri is 15 jaar en komt uit een sportief gezin in Ljouwert. Uit hem wie een hockey international en zijn beide broers ken ik aardig voetballen. Ze zitten bij de jeugd van SC Heerenveen. Maar Kik maakt het op 15-jarige leeftijd zijn debuut zien het eerste. Van Kik een eerste stap in een dream, wel in een oefenwedstrijd, maar het bleef toch bijzonder. Streppel die beschrijft me dan als een voor mijn leeftijd redelijk volwassen jongen. Maar die ook weet wat zijn plek is en dat weet ik ook. Kijk, ik doe mee, alleen ik ben er nog lang niet. Kik hier verwachtte dat hij nou bij waarom zo naar de A1. Maar trainer Streppel had hem taaiek onder beloftes. Echt bij de grutte jongens dus. Maar Kik het meer dromen. Mijn grote droom, mijn jongensdroom is natuurlijk om op het hoogste niveau te voetballen. Dan Champions League niveau zeg maar, of een WK meedoen. Waar ik zou willen spelen, ja, het liefst bij de wereldtop, bij een Real Madrid, bij een Barcelona. Maar nogmaals, kijk, ik heb nu mijn officieuze debuut gemaakt. Dus nogmaals, ik ben eigenlijk nog helemaal nergens. Dus laat ik me eerst gewoon maar focussen op mijn officiële debuut maken in het eerste van Heerenveen.